Boeten wie het joert zo'n 30 graden. Strak blauwe loft, mijn zuchtje wien. Binnen bij basisscholen De Diamant in Oregeer hebben ze een probleem. Ik zeg het al een beetje. Boppen die lip, wat zit er? Zweet. Hoe kan dat? Het is hier super heet en we hebben geen airco. Slacht het nog een beetje om die squalwerk te dwansen? Nee, dat niet. In de barakken waar groep 8 zit is het 5 graden warmer als Boeten. Een rutie zetten, dat helpt net. Dit helpt ook net. En dit op even. Maar de squallen had er wat op betocht. Hé, jongens, hoe kan het nou? Je bent droeg. Ja, niemand durft erbij te spuiten, want ik heb het grootste pistool. En ik ben helemaal opdroegen. Hoe gaat het een gevecht tot nood aan? Goed, bijna iedereen is nat, behalve sommige kinderen. Ja, hele volle. Vooral de meeste, Sasa. En ja, de cameravrouw koer ook wel wat verkwolling broeken.